Hallo. Vele Macho-Man-fans zijn het gewoon van mij dat ik rapliedjes schrijf en zing, maar ik schrijf ook verhalen. Dus nu ga ik het, mijn verhaal vertellen. Ik las een verhaal met als titel Als ik met jou praat. Het is door een goede vriendin van mij, waar ik al jaren vrienden mee ben, geschreven. Die goede vriendin heet Inina van Klee. Dat verhaal heeft mij het idee en de inspiratie voor mijn verhaal gegeven. Een supergoede schrijfster die heel erg mooie verhalen schrijft. Schrijven kan. Geloof je mij niet? Lees haar verhalen op haar blog op WordPress maar. Dan, haar naam is Inina van Klee. Door haar verhaal kreeg ik dit idee. Lees maar met mij mee. Door haar verhaal kreeg ik inspiratie om te schrijven dit verhaal voor jullie allemaal. De Prins en de Ware Liefde, door Philippe Jehassen geschreven. Dit is dus mijn verhaal. Intro. Dit verhaal gaat over een prins en over de ware liefde. Hij was verliefd op een meisje. Zij was als een edelsteen zo schoon. Zo schoon, hij was verliefd op haar, gewoon. Maar hun liefde mocht van haar ouders niet. De prins had veel verdriet. Toch kon hij haar vergeten niet. Zij alleen was het meisje van zijn leven. De prins geloofde in ware liefde en wou niet opgeven. Want ware liefde overwint alles, zo stond het immers geschreven. Zo, dat was de intro. En nu komt het verhaal. Er was eens een prins. Hij was verliefd op een meisje. Ze was als een edelsteen zo schoon. Hij was verliefd op haar gewoon. Maar ze mocht niet van haar ouders. Het mocht niet, het kon niet. Ze maakte het uit en zijn hart brak van verdriet. Zijn hart brak in duizend stukken. Steeds weer opnieuw wenste hij dat zij van hem kon zijn. Maar dat zou toch nooit lukken. De prins wist dat hun liefde van haar ouders niet mocht. En toch bleef hij erin geloven. Want wie gelooft in ware liefde, bij hem zal in zijn lichaam het vuur der hoop nooit doven. Steeds weer wenste hij dat zij van hem kon zijn. Maar het lukte niet en dat deed zijn hartje pijn. Op een avond liet hij van verdriet een traan bij het licht van de volle maan. Keek hij de hemel aan, vervuld van hoop en van verdriet, wenste hij vurig dat zij samen gelukkig en verliefd door het leven konden gaan. Iedere nacht kon hij niet stoppen met huilen van verdriet, want vergeten kon hij haar niet. Dag en nacht dacht hij aan haar, konden zij maar gelukkig en verliefd samen zijn. Kon dat maar. Hij zou blijven wachten op haar, ook al duurde het 100 jaar. Zo bleef de prins dagen en nachten op de ware liefde van zijn leven wachten. Want zij was de liefde van zijn leven, en voor haar zou hij nooit opgeven. Ware liefde overwint alles, zo stond het immers geschreven. Als hij haar niet kon krijgen, nee, dan veranderde zonder haar liefde zijn hart in een steen. Hij zou wachten tot de dag dat zij voor hem had gekozen. Op die dag plukte hij voor haar ontelbare rozen. In geuren en kleuren, dat deed hij voor haar. Ik zal het u zeggen, het is waar. Want hij hield zoveel van haar. Door haar liefde veranderde de steen terug in de vorm van een hart.
door de liefde van dit meisje heel apart. Nooit en nimmer nee werd zijn hart terug van steen. Rozen omdat zij voor hem had gekozen. Rozen in alle kleuren, ook in het blauw. Hij zei tegen haar, deze rozen zijn voor jou, om te tonen hoeveel ik van je hou. Rozen, maar niet het bloempje van de maand mei. Want mijn liefste schat, het mooiste bloempje in mijn leven, dat ben jij. En samen leefden zij verliefd nog lang en gelukkig en blij. Einde. Dit verhaal gaat niet over mij. Het is gewoon een verzonnen verhaal dat ik ooit geschreven heb, nog niet zo lang geleden. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Zo, dan komen we nu aan het verhaal dat door Enina van Klee geschreven werd. En het heet Als ik met jou praat. Als ik met jou praat. Er was eens een meisje. Haar naam was Lore. Lore woonde kort bij het bos. En iedere dag ging ze op een steen zitten. En begon ze te praten tegen een boom. De boom vond ze heel bijzonder. Want telkens keer als ze praat tegen de boom, viel er een goud blaadje in haar handen. Lore keek aandachtig naar de boom en bedankte hem voor het prachtige blaadje. Ze zei tegen de boom, boom, ik denk dat ik verliefd op je ben. Ik kan altijd alles tegen jou zeggen. Maar toen ze het zei, begon het te regenen. Ach, lieve boom, ik moet je nu weer naar mijn huis. Want het begint weer te regenen. Toen Lore naar huis stapte, keek ze naar de zwarte wolken en vroeg ze aan de wolken hoe dat kwam dat ze nooit konden glimlachen. En waarom ze altijd wenen. Maar ze kreeg geen antwoord. Toen ze thuis was, deed ze haar deurtje open. En was ze een beetje moe. Lore ging in de zetel zitten. En ze viel stilletjes in slaap. Maar plots, toen ze sliep, droomde ze over een jongen. En zijn naam was Sam. Daarna riep ze de naam Sam. Ineens en ging ze naar het bos. Ze trok haar jas aan en ze moest het tegen de boom gaan zeggen. Snel was ze in het bos en ging ze naar de plaats waar de boom altijd is. Maar deze keer was de boom weg. Lore huilde omdat ze dacht dat de boom ziek kon zijn. Of misschien dat de boom weggelopen was, om de reden dat hij haar ook miste. Lore ging weer zitten op de steen waar ze altijd ging zitten. Maar het was niet meer hetzelfde. Nee, want ze zag alleen maar bladeren die precies aan het dansen waren. En vuurvliegjes die achter elkaar aan het vliegen waren. Lore had een diepe zucht. En ze zei, lieve boom, ik mis je. Ze liep terug naar huis, met een sip gezicht, en zei, ach boom, ik zie je nooit meer. Terug, ik zie je nooit meer terug. Wat was je mijn beste vriend? I love you. Lore hoorde stop roepen. En ineens hoorde ze een zingende stem. Als ik met jou praat, ach, het zou wel vals zijn. Het zou iemand zijn wie me plaagt. Ze liep verder en ineens hoorde ze weer zingen.
als ik met jou praat. Lore begreep er niet meer van en ze begon terug te zingen. Als ik met jou praat, als ik met jou praat. Boom, ben jij dat? Volg me, hoorde ze ineens. Waarom? Waarom als ik met jou praat? Als ik met jou praat, hoorde ze weer. Plots stond ze voor een goud huis. En hoorde ze weer, als ik met jou praat. En zag ze ook blaadjes, wat haar de weg wees naar binnen. Snel ging ze naar binnen. En toen ze binnen was, zag ze een jongen. Hé, meisje, je zocht de boom. Wel, ik ben de boom. Al die jaren was ik betoverd met een sterke spreuk. En die kon niemand verbreken. Enkel en alleen maar als een knap meisje tegen me sprak. En dankzij jou ben ik terug een jongen. Lore kon haar ogen niet geloven en zei tegen hem, weet je dan wat ik je allemaal zei? Ja, je zei dat je denkt dat ik je beste vriend was. En I love you, zei je. En je ging altijd weg toen het regende. Je zei toen, lieve boom, ik ga je missen. Wauw, ongelooflijk, zei Lore. Wauw. Had jij gezongen als ik met jou praat? Ja, gaan we samen zingen. Lore zong het samen met hem. En zongen samen als ik met jou praat. En toen gaven ze samen een kus. En zei Lore, I love you. I love you too, antwoordde hij. Lore moest terug naar huis, omdat het donker werd. En ze zong telkens keer weer, als ik met jou praat. Einde. Voor meer verhalen en als je wilt weten wat de blog is van Inina van Klee op WordPress, op Facebook kan je haar vinden onder de naam Inina van Klee. Veel succes met het lezen van haar verhalen.